Welkom in Marta's atelier. Hoe ga je nu te werk wanneer je bijvoorbeeld een bloem wil tekenen? In eerste instantie zou ik zeggen, vereenvoudig ze. Ik heb hier een plastiekje boven gelegd om aan te tonen hoe je best te werk gaat. Je volgt gewoon de richting van de blaadjes zonder de speciale karteling aan te geven. Dat volgt later. Je zoekt dus naar de grote vorm. Het is altijd goed van te werken groot naar klein. Dus je ziet dat ik altijd de richting volg van de contour van de bloem. Hier heb je stamper- en meeldraadjes. Dit zou ik vereenvoudigen door gewoon een cilindertje te tekenen. Dan heb je hier opnieuw een cilindertje. En dan zijn dit hier een soort cirkeltjes. Dit zou de vereenvoudiging zijn van de bloem. Als we dit nu in praktijk brengen, dan gaan we dit op deze manier gaan tekenen. Je volgt dus de richting van de contouren van de bloemblaadjes. Dan kijk je wel eens waar dit uiterste puntje ten opzichte van dit hier zit. En dit zit ongeveer op dit plaatje. Dat wil zeggen dat deze lijn meer naar daar moet. Dan heb je hier een uitstulping. Dan zit hier ook nog iets van een blaadje. En dan zit dit ongeveer hier. Dan heb je nog het cilindertje. En dan de cirkeltjes. Hier heb ik ook nog hele kleine cilindertjes. En dit is de vereenvoudiging van onze bloem. Ik heb die randen nu tamelijk hard aangezet, opdat je ze zou zien. Wanneer je zelf tekent, dan zou ik de randen een heel klein beetje minder dik aanzetten. Ik zal ze nu wat uitvegen.
En waarom mag je niet op je potlood duwen? In eerste instantie omdat je dan hier een geultje aan het trekken bent in je blad en je dus de lijn niet kan gaan corrigeren. Eens dit gedaan, dan kan je gaan zien naar de contour, hoe die juist in elkaar zit. Je volgt opnieuw de beweging. Van de blaadjes. Het is nu wel zo dat wij geen botanische kunstenaars zijn. Althans, ik ben geen botanisch kunstenaar. Dat wil zeggen dat je wat meer artistieke vrijheid hebt in de uitwerking van je onderwerp. Want een botanisch tekenaar, ja, het moet allemaal echt wel heel goed kloppen. Dan heb ik dit hier. Dit is dus al een eerste aanpassing van de contouren van de bloem. Ziezo. Wat ga je dan gaan zoeken? Dan ga je natuurlijk de tonale waarde gaan inschaduwen. Dat wil zeggen, dit hier is donkerder dan dit blaadje. En dan gaan we dit gaan aanduiden in de tekening.
Ziezo, dit is de tekening van de bloem geworden. Ik heb er wel nog een steeltje en een blad bij getekend. In eerste instantie moet je dus de bloem gaan vereenvoudigen. Breng daarna detail aan en tonale waarden. Hoe meer detail en hoe meer verschillende tonale waarden, hoe realistischer je bloem wordt. Het is aan jou de keuze wat je nu wilt bereiken met je tekening. Ik hoop dat je het interessant vond en tot nog eens. Dag!